Je bent helemaal in stijl hier naartoe gekomen. Dat klopt. Hoort wel erbij, toch? Hans, even voor de mensen die geen Star Wars-kenner zijn. Wie ben jij? Darth Vader. Jij bent een enorme Star Wars-fan, heb ik dan zo het idee. Ja, absoluut. Ja, de eerste heb ik gezien toen ik 4 was. En ja, sindsdien is het begonnen eigenlijk. Nou ja, ik vind het gewoon fijn om zonder spoilers de film te kunnen kijken en niet te weten wat er allemaal gaat gebeuren. Want hij is al in de rest van de wereld bijna allemaal te zien. Dus ja, wie weet wat je op internet allemaal vindt. En ik vind het fijn om gewoon blanco er naartoe te gaan. Wat verwacht je nu van deze nieuwe film? Nou, ik heb de trailers gezien en ik ben ontzettend enthousiast wat dat betreft. Maar wat so far ik kan zien is, ja, we zien het wel. Daarom dacht je, ik moet om 10 uur 's ochtends hier erbij zijn. Ja, als fan kan het gewoon niet anders. Daar hoor je gewoon bij te zijn, absoluut. U hebt hem een beetje besmet of hoe zit het? Ja, weet je? Want, heb je alle andere Star Wars films ook gezien? Ja. Ja. Een echte fan? Ja. Ja, hij heeft ook een spelletje hè? En hij is helemaal, Lego heeft hij allemaal. Dus hij heeft u eigenlijk meegetrokken? Nou, ik heb de eerste film gezien natuurlijk hè. Dus ja, van sindsdien ben ik altijd, ik heb alle boeken gelezen, of heel veel boeken gelezen, dus dat is een hele tijdlijn hè. Dus ik ben benieuwd hoe deze film qua tijdlijn klopt.